We kunnen niet met z'n allen met droge ogen zeggen dat kinderarbeid niet bestaat. We weten gewoon dat het bestaat in sectoren als cacao, kleding en ook in de specerijen-sector kan het gewoon voorkomen. Wanneer ga je op een gegeven moment aankaarten dat je denkt bij jezelf van kinderarbeid, het voelt niet goed? Het was eigenlijk iets wat niemand aan een ander zou gunnen. Want ik ben zelf ook een vader en dat gun je niet aan je kind. Maar waarom zou je dat aan een ander kind wel gunnen? Ja, kinderarbeid kun je niet herkennen, want als jij op bezoek komt, een supplier weet heus wel dat je dat als klant zijnde niet heel graag wil zien dat jij bij wijze van 6-jarige, 7-jarige, 9-jarige, 10-jarige ergens op het veld ziet rondlopen zonder een hele goede reden. Een keer toen wij dus in de beginfase met zo'n inspectie bezig waren, heb ik gezien dat kinderen die krachtig genoeg zijn, die je kon ook met de plukken meehelpen. Als je puur over bittere armoede hebt en dat de kinderen op een gegeven moment gewoon naar fabrieken worden gebracht, dat je dan denkt bij mezelf, wat kun je doen voor de mensen op een goede manier? Wat voor kansen zouden die kinderen op een gegeven moment kunnen hebben? Wij zijn begonnen met toch wel lotgenoten te zoeken. 2 andere bedrijven, Solin en Doensfood, zijn ook leden van de specerijenvereniging. Zijn we begonnen met het kijken van, zullen we samen gaan onderzoeken of er in onze keten sprake is van kinderarbeid. In de eerste plaats hebben wij dat eigen houtje met onze partner in Turkije geprobeerd voor elkaar te krijgen. Maar wij konden daarmee niet veel mensen mee helpen. Als je iets wilt oplossen, moet je het in een collectief verband doen. Het komt altijd sterker voor als niet 1 iemand het aan een leverancier vraagt, maar als 2 partijen het aan een leverancier vraagt, dan zal de leverancier ook wel denken van, hé, dit is toch wel een topic. Dus met 1 man kan je niks doen, maar met meer man kan je veel doen. En later heb ik met RVO hier in Nederland contact opgenomen. Met van, joh, wij willen een project starten en graag gebruik maken van het fonds bestrijding kinderarbeid. Dat was op zich wel goed wat ze hebben gedaan overigens, door eerst te zeggen van, laten we de eerste ondernemers de gelegenheid geven om die keten te onderzoeken. Want ja, waar zit het dan? Hoe ziet zo'n keten eruit? Bij wie bestel je? Waar komt het dan terecht? En dat houdt eigenlijk in dat de 2 NGO's, we hebben er eentje in Indië en eentje in Vietnam, vragen gaan stellen ter plekke aan arbeiders, aan moeders, ouders, echt gewoon de hele community daar. Van wat er speelt, hoe het gedaan wordt met het doel om naar boven te halen of er kinderarbeid plaatsvindt, ja of nee. Het is niet altijd geld. Ja? Geven en nemen. En dat is, vind ik, een perfecte woord hier in Nederland. En dat geldt voor het Westen per definitie, dat het juist steeds belangrijker wordt om te kijken van, wat kun je doen voor de mensen op een goede manier? Voor mij is het meer een investering voor de lange termijn. Dus uiteindelijk gaat het ook wat opleveren. En volgens mij is dat met ondernemen, met alles. Je stopt de eerste tijd in en uiteindelijk komt er wat uit. Levert het wat op.